op de mos heel langzaam leeg. Blieb dan nu niet staan. Geef mich een hand, kom met mich met, ik breng dich zingen door mijn streek. Laat de boel maar gaan. Nog een gans jaar hebben veren dus verdeeld. En pakken zeer nu niet zozeer. Vier vaste loven, want de lees maar een keer. Laat de boel maar gaan. Al draait de wereld niet meer om, al loopt de mos heel langzaam leeg. Blijf dan nu niet staan. Geef mich een hand, kom met mich mee, ik breng dich zingen door mijn streek. Laat de boel maar gaan. Nog een gans jaar hebben veren dus verdeeld. En praktiseren nu niet zozeer. Vier vaste loven, want de lees maar een keer. Goedemiddag beste kijkers en beste luisteraars. Welkom in deze uitzending van de grote optocht van de vastelavond van het jaar 1999. Een bijzonder woord van welkom aan de krankenlui in het hospitaal en aan de bejaardenlui in de bejaardentehuizen. Tevens een heel groot woord van welkom aan de heer Kret Leenders van de Tempeliers die hier neven mij zit. Kret die samen met mij voor het commentaar zal gaan zorgen bij deze uitzending. Ja, en we gaan nu kijken naar een prachtige groep. Dat we wel hier als slot natuurlijk even opnemen in de orde van de battenvieren. Battenvieren, waar we even huren! Van de huren! En dan geven we het volgas! En misschien zingen het springveld met hem. Dan horen we wel! Ja, Chris, en hij zien we de Battenvieren langskomen. Een hele bekende groep. Groep Wevers heet het altijd geheten. Michel Wevers is de chef d'équipe. Ze hebben dus de opperbatavier Peter Schuling die daar bovenop al jaren staat en de ganse zaak dirigeert. Het is een prachtige groep die eigenlijk zo populair is dat ze zelfs een ballotage hebben moeten inzetten. Want ze kunnen niet meer leuk kunnen ze erbij hebben. Maar het is ook begrijpelijk, met dit weer wat ze nu dus hebben ze een geweldig fantastische kleding. Ze hebben het dus gaar ook niet kei deze race. Volgens mij waren dat die 10 geheimzinnige witte mannen. Dat waren die mannen in de witte pakken, ja. Ja. Dat hadden ze tegen u, beste kijkers. Trekken u allemaal persoonlijk maar aan. Dag schat. Dit was Zoepen en Blozen. Ook een fantastisch korps. Een van de geweldige zaterharmonieën. Je zag ook wat er een schitterende kostuum dat ze daar gemaakt hadden. En zo heb ik het sponsor aangehangen. Vooral die proces wat je uit ziet, heeft een geweldig kostuum. En volgens mij moet het een of andere vlinder uitbeelden.
En dan de groep wat we nu zien aankomen, dat is Segura. Escola de Samba Maastricht. Ik denk allemaal dat we hun nog even op de trommelwerk moeten laten, want dat is niet tegenop te boksen. Dan komen we van mij bovenuit. Nee. Zelfs de M&M-mannetjes lopen met in de optocht. Ja, dat klopt. Die zien zeker als stiekem moeten tuut ontsnapt. Ja. Ze smelten in de mond en niet in de hand, hè? Ja, dat zien die al. Dat zien ze. En we hebben nu dus zwoer trommelgeweld gehad. En als de kijkers misschien denken van wat maken die geen muziek, dat huurt zo. De samba muziek, daar hebben ze dus veel ritmes. En daar wordt dus niet bij gespeeld, daar wordt dus wel op gedanst. En ze hadden veel nachthoeks, wat er nog allemaal achter Segura leek. En wat dus ook in hetzelfde ritme probeerde te trommelen. De ene trompetist of de ene tubewist, volgens mij wordt die een beetje verloren gelopen. Hij weer een zwoer sigaren gerookt. Ja, kijk, als in de Zuid gaan een hoop hertjes nu in beeld. Want niet te vergeten, het is vandaag Valentijnsdag. Ondanks dat het carnaval zondag is, het is toch Valentijnsdag. En vandaar allemaal die hertjes natuurlijk. En dat is ook een prachtige harmonie, vreugde nuchter, altijd bijzonder actief. En een van de dragende krachten bij vreugde nuchter, dat is de maker, een van de twee makers van het Maastrichts liedje, Peter Ruiters, deed dus met zijn ganse familie ook bij die harmonie met lukt.
Ja, nee, zie vanwege het bonte storm langskomen. Allemaal eigen creaties of groepscreaties. Hele dag blauw aangelopen al, maar datzelfde de kousen, neven en draai. Dat denk ik ook, ja. Hij heeft er een beetje ingewikkelde constructie. Ja, Er en moet ik het een studie van gemaakt worden, ja. Ja. Daar is inderdaad over nagedacht. Als je de oplossing weet wat een echte kop is, gingen ze inschikken en als gewoon zichzelf de prijs bekend maken. Hermanieke op en uit. En het is met die dag altijd gemakkelijk als ze uit een eigen pimpelruimte metneemt. Hebben ze altijd bij de hand. En als ze dat bij de hand hebben, is het ook altijd gemakkelijk. Dat is ook gemakkelijk, ja. Ik kan wel wat gaan ermee van na te denken, Krit. Wie ze dat in gefristeld. Ja, dat is een echte slag. Voor we even opletten of tegen loop gaan trekken. Want het gaat natuurlijk erg langzaam, maar het is wel erg chic wat er gemaakt heeft. Daar is even nagedacht, ja. De opdracht maar niet te zien, je gaat ophouden. Ja, maar die wat trachter lopen zien nog langzamer, zo te zien. En ze duren niet de slag aan de goeie zin. Dit is een beruggezelschap wat een hele paarden samenstelling heeft. Die zien de gigantische aan doet en dan zo even voor de optocht
komen de keer een ganse week bijeen. En het illustere gezelschap, daar zie je het symbool dat van al komen, dat is voor de boksen gluten. Altijd spannend wie dat met hun gaat. Dit is dus een strijdleed van de box. Ja? Voor de bok, voor de bok, voor de box. Beetje onhandige gsm wat de dames hebben, hè? Ja. Ja, Helma, we hebben ten eerste hebben we Segura gezien. En dan hebben we van nu weer zo'n ritmegroep volle partij. Het is één groep geweest. En toen gaat het allemaal. Splitsen gaat af en dan hebben we nu de tweede groep volle partij. Dat wordt een originele naam hoor. Maar ze pakken het ook bijzonder serieus aan. Hè? Ja, en ik heb gehoord, Chris, dat sommige leden zelfs les genomen hebben in Brazilië om zich bij samba eigen te maken. Die zijn er inderdaad naartoe gegaan om dus echt het juiste ritme van de Braziliaanse samba op te doen daar. En daar hebben ze inderdaad les in genomen. Nou, we kunnen het resultaat nu huren.
Ja, en dat was volle partij, inderdaad, met een volle partij op die trommels er tegenaan. Ja. Ze doen in de naam in ieder geval hier aan. Ja. De meisjes gewoon de route nog eens een keer op een ui maken, zo te zien. Hebben we genoeg, dus we inderdaad geen Einzelgänger. Die het stukje huisvlees voor het even laten huren en zien. En dat weer een afwachting van de volgende harmonie, Blamage. Zie hebben we ook leuk op tegen gehad. Geen klodderachtig, die familie, hè? Ja. In beeld zien we allemaal lampenkappen. En die lampenkappen, dat is de familie Hermans, die al Dexter metgegaan gezien in de optocht. Als het goed is, zouden ze ook een wagen bij je hebben. Dat kunnen we achter nog niet zien in beeld. En er zullen echt ontzettend veel meters kabel voor gebruikt zien op de wagen. Dus uit de hurenkumper erop. Ja, de familie die heeft dit jaar bijzonder uitgepakt. Dat is dus een wagen met allemaal lampenkappen met vuil leeg en zoete huren ook erg vuil geluid. Daar hebben ze aggregaat op staan. Dan kunnen ze havenstreek met van leeg voorzien. Maar dat hebben ze doen voor een vaste lampenwagen.
Hij zien we concurrerende tv-zender. En wie dat gebruikelijk heet, zien ze er niet kans in. Ja, er staat weer een nieuwe harmonie aan te komen. En zo te zien is dat de harmonieke de fanfare. Dat is fanfare, ja. En volgens mij loopt dat majoretje ook ieder jaar met. Maar wel knappen van been, hè? Uitgebeeld in de kleuren oranje met paars. Daar hebben ze gegarandeerd nog heel veel werk met gehad. Voor de voetballiefhebbers ook toch een bekend gezicht op de tuba. De welleden meneer Sobbe van MVV. Voor MTV Frans Sobbe. Het Boedeland is ook gewoon tegenwoordig. De mensen in de breedte. Met Oostenrijks of met Duits weer. Daar hebben we altijd geput bezig. En hij ook weer in het alle bonheur, voor wie de kinderen weer met gewoon in de optocht. Hij kregen ze de juiste sfeer te pakken en hij werden ze dus weer nog weer moet komen de streeten van Vasteland. Hij kreeg het Shut-in!
wagens heen. Heel over het scherm en de stream zullen er zo nog wel een paar komen. En ik kom langzaam een heel goed stel kikkers een beetje, van klein tot goed. En dat is hetzelfde harmonieke noot in de pracht, die kikkers. Nieuwe bestuur, mobiel. Dan noemen ze de kerk met. Maar ja, om die paar parochianen nog te kunnen bedienen, moesten ik al gaan laten invallen. Hè? Als ik even de groeten mag doen. Ik doe de groeten aan de mensen van Sofie. Aan mijn moeder, aan mijn vader. Zoveel bestuursbeheer heb ik anders nog niets gezien, ja, Chris. Tegenwoordig hebben ze het niet meer zoveel. De mesvien is ook ganz anders geworden, alweer. Maar volgens mij hebben ze de wien weer meer verwisseld. Dit is een schitterend tekstje ook weer. En spitten het heb. Die hebben gelijk een beetje lastig in de kant. Ja, dan moeten ze opletten dat ze niet in die spinnenweb verzeild raakt. Ja. En als ze dit zo zuur kunnen ze zich ook voorstellen van wat de tempeliers doet een veer op een muts hebben. Leef vast op het vierend volk van de streek en wie in het bijzonder. Ik ben groetstrap dat ik vandaag jij allemaal kan zien. En lui die ons vanavond op de televisie zien. Geneer ik weer kopmerken erbij als je niet krank zit. Het is ongelooflijk, de lui die hij stond. Kom maar, kom naar mijn streek en amuseer u. Maak je het ervan. We horen dinsdag in 11 uur de Kamielenvlieg en dan pas is het over. Ik ben groet op het televisieteam dat ze zonder mij nu deze uitzending kunnen verder maken. Ik wens hun heel veel succes. Jongens, voorzien eens. En hoe lastig is en de grote staat van wie we dat kunnen zeggen. En dat waren de werk van de Vosroel familie. Onder leiding van zijn hooglastigheid, Vos, Roel, de 40ste en hooglastigheid, Roel is op de camera. Daar ziet je de lui, hoe je al vanaf 92 de televisieprogramma's voor het kunnen verzorgen. Dit jaar moeten ze het zonder zich doen, maar die jongens die weten wat ze moeten. En gegarandeerd dit jaar zal het een machtige uitzending worden. Ze zullen laten zien dat ze ook zonder zich dat kennen. En dat geen met de sfeer gaat en de beschreven was vanavond 1999. Je hebt de microfoon in de hand, spreekt de neus op het hospitaal, maar hij onder, onbegeroerd, en onderwassen, bestreekt de wassen af. En de driver, bestreekt! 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 Daar was je niet allemaal, dat kind wel helder. Nog een keer, bestreekt! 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 Ah, dat kent het wel. Ja, nee, in beeld ziet je een Vos Roel van Wiek. En Roel Vossen, dat is een van de vaste medewerkers van de Vrolijke Medicijnenoproep. En vanmorgen is tegen nog kabeltjes in elkaar te schrauben en nu staat er alweer op de Prinsenwagen. Het is ongelooflijk. Ja, en de Kemeleers zien ook altijd heel goed op een geluidsinstallatie. Dus daarmee moesten we maar heel even zwegen. Wat duidelijk was Roel de 40ste van de Kemeleers van Wiek. Dat hij even optimaal in beeld gebracht wordt door zijn collega's.
Ja, en wat zou dat nu zijn? Dan moeten we een scoot erbij gaan bekijken. Dat is weer zo'n geweldige creatie. Ik denk dat er weer de oehoes zien. Die een beetje uit een Sherlock gekropen komen. Gingen kamperen op de boerderij. Alleen de boerderij hadden ze er niet gevonden. Hermenieke Wiedefleur. En er zit volgens mij ook een vel van wol ertussen. Zien de groene, helemaal natuurlijk Peuron en Storm gelopen hebben, zien er steeds met de blauwe en vol erop. Dat zou best kunnen. Hermenieke Wiedefleur met aanhang. En toen straks zagen we die van Baywatch met Pamela. En hij zien voor Pamela en het klein langs gewoon, die zie je ook wel. Zo is dat. Alles moet groeien. En soms vraagt ze zich af wie kan het groeien, hè? Ja. Liggen lekker warm en de kruid en kregen toch een fles heerlijk. En het is natuurlijk, ook met deze dag, eten en drinken moesten blijven doen aan de straatsending. We zien nu bij Hermenieke erg mooi groot.
dachten ook, een lange rot. Die weten de booster overal terecht komt, neemt ik het met. Antje. Hermanieke Huil over het Huil. Stel maar goed dat ze wel even goed erin geveemd hebben, want ik dacht dat die één grote Hermanie waren, maar het bleek dat ze 2 of 3 te zien. Dus tegenwoordig trouwens niks dat ze in dezelfde kleuren allemaal bekleed zien om toch herkenbaar te blijven in Zuid-Hermanie. Ja, ja. Die in dat paars kleedt, dat is je RT. Kunnen we in de groep. Had zich fantastisch meedoet gesloopt. Het zal wel een duurclub zien. Dat zijn duikers. Nee. En dat zijn de Branimakers Dat in zijn de Leuven. Branimakers, ja. Carnavalsvereniging de Branimakers in Leuven. En die beelden de onderwaterwereld goed. En de Branimakers die hebben altijd echt goed thema. De wagen, de zaal en de medaille, dat is één thema. En ze hebben zelfs dit jaar de eerste prijs gewonnen voor de schoenversteerde zalenbestrijding. Ja.
En op de wagen daar staat Prins Drees, de eerste van de Browniemakers. Het is niet geweest, maar zo krachtigheid. De natuur zijn boven. Prins Drees de eerste van de Browniemakers, Soes Bloemel en Nazareth. En natuurlijk ook al die leden van de tv zitten. En een hele goede vasthouden absoluut van al die Browniemakers. En die man wat aan het woord is, dat is Romain Hupeneers. Die zou daar eigenlijk niet bij zien, want die is een vrouw in ieder moment bevallen. En het is niet te geloven, maar zijn vrouw die zit ook in de auto. Dus die van zijn leven naar water brengt. Dan zitten ze echt onder het water. Ja, dan zitten ze echt onder water. De creaties die zijn afkomstig van Hans Volders. En die viert dit jaar zijn 2x11 jubileum bij de Browniemakers. Maar dat is in ieder geval over de rij in het hospitaal. Die de vaste al in één keer hier, die zou zeker zo willen. Halve die rij in het hospitaal. Dan is ook grafschap, Prins Tweede de eerste. 400 meter shot. En dan een beetje vastgehouden. Dat liedje wat voor hij huren, ik heb die weer gevonden. Misschien weet niet iedereen het nog, maar dat is dit jaar de winnaar geworden van het Limburgs Vastelavondsliedjesconcours. Het is een liedje van Ursula en Bert Garnier en dat wordt gebracht door het Meretkoor. En ik moet zeggen, als ze dus in de streek aan het luisteren is en in de cafés, dan wordt het erg veel gedraaid. Het is echt een topper. Ja, en toevallig had ik Ursula deze week aan de lijn. Ik kwam met haar aan bellen. En ze hebben zoveel reacties gekregen. Zelfs de VARA heeft er nog opgebeld. Ja. Zijn ze bij in de uitzending geweest. Ja, maar het ziet er ook slecht. Maar ik trof gisteravond een Bert. En die zeggen, hoe is Ursula? En wat zag er? Ze is me weer ertussenuit. Ik ben niet op het goed gekomen, dus gisteravond of er weer kunnen zingen. Ik heb het gevonden. Dus dat liedje is al een eigen ervaring? Dat is een eigen ervaring van een tweeën geweest, ja. Ik was er al bang voor. We moeten er even commentaar op geven, Helma. Laten we het snel op bedenken. En nu Hermanieke, hobbel de bobbel.
prachtige kunstwerken. En dat zien de vastelavondsvierders 1998. Die hebben vanmorgen op een friethof bij de Inscheten hebben ze een mommeskenunstje in ontvangst genomen. Ze zien het vorig jaar, 1998, met de vastelavond weer gesignaleerd. En dat doen ze al jaren, trekken ze met een drieën en Mooswiever trekken ze rond. Afgelopen jaar waren ze dus genomineerd en nu zien ze dus uitgeroepen officieel met het mommeskenunstje met vastelavondsvierder 1998. Hij zien ze. Niet tot een van de drie dus gemankeerd, maar dit is een beetje lui uitgevallen. Dit gaan de zin om ze wie te lopen. Ja. Er reed ook een infuus, maar dat zou ik de luid niet aanraaien om zichzelf zo gaat aan te leggen. Het zal hoogstwaarschijnlijk een infuus met bier zien. Ja, ik weet niet of we dan die kant er hadden en andere aan de andere kant hangen. Ik denk niet of we dat in beeld kregen. Maar dat waren ze dus. Het harmonieke opgeblazen, zit te huren zien ze al niet opgeblazen. Ik heb het idee dat daar een van de NS komt, die het spoor een beetje beester is. Die groep die we daar in het midden van het beeld zien, dat is toch de paardzoog. Dat is een legerkapel. En die legerkapel, dat is een groep studenten uit Eindhoven. Ja, dat hebben ze nog niet in beeld, maar ze komen daar al. Dat is een groep studenten uit Eindhoven, die als het legerkapel van Brugger zich nu manifesteren, hij in de optocht van de streek. Ze beschrijven zichzelf als een zeer vreemdelingenlegioen. En dan nu een jubilerend Hermanieke. Hermanieke in de Mooswief. En gezeten op de achtergrond al 2 keer 11 jaar hebben ze nu erop zitten. Provincia.
volgende zaadharmonieke, zaadharmonieke, rapide. Ze hebben zich even moeten spooien om voor de i-wisseling erbij te kunnen zien. Ze zien dit jaar opgediend. Of afgericht. 2001 is 1999. Zou nu kunnen zien, ik weet het niet ganz zeker, maar dat het met de fietsmafia te maken heeft. Je kunt natuurlijk ook zien dat zie de gebruikelijke taferelen wat zich in de Brugstraat afspelen als de fietsers tussen een wandelende publiek en de geparkeerde auto's zich door moeten dringen, dat het daar dus ook niet altijd even soepel gaat. En dat zien ze toch. In Barcelona, zo te zien.
dat is inderdaad Suus. Dit wordt het zoveelste hermenieke wat we al weer zien. Zoveel lui wat er alles mee bezig zijn, wat met de muziek bezig zijn. De ene die deed het gaat beter dan de andere, dat is heel professionele. We hebben zelfs de Limburgse kampioen hebben we in een streek genoemd, Katerjach, die dus aan de concours hebben metgedaan. Ja, we kregen hij dus alweer een nieuwe hermenieke, zonder drank, geen klank. Al van 1979 tot sie bestaan. Ongelooflijk dat deze hermeniekes zich zo in stand houden en eigenlijk ja, zich nog steeds vermeerderen. Het is toch het zijdende pad van de vastelavond en ook van de vastelavond toch. Dan kregen we nu een groep merenkoplui uit Mexico. Ze proberen van alles aan de baan te brengen en aan de vrouw en aan de kinderen langs de kant. Ze doen dat op zijn manier wie dat in Mexico toegeeft. Het is een lastige naam, de Vivanderas, de groep. Achter de Mexicaanse merengroep zien we stel kuikentjes in ei aankomen. Dus het is niet bekend wie dat we kunnen zien, Chris, want het staat niet op het programma, of toch? Ja, ik ben even aan het kijken, want we zien dus geen nummer, maar het zou kunnen zien en ik geloof het dat het de zingende potsvrouwen zien. En de zingende potsvrouwen, die gaan dus met, na 4 keer 11 jaar zien weer nog niet uitgekakeld. Het zijn allemaal hinnen, het zijn 45 lopende hinnen. Ja, dan moeten ze het zien, want ik zijn er apart 54 jaar. Dan zijn het de potsvrouwen.
En dit is een prachtige groep. Ja, Cologne wordt gezegd. Maar dit is erg chic voor Cologne. Ik denk dat het de Cologne Cupjes zijn. De groep van Lieske Vissers van de avondtrain van het Keizer Karelplein. Dit is een groep astronauten, die hebben een eigen raket metgenomen. Welk merk astronaut dat het is, oh dat zijn Amerikanen. Zie je de NASA? Een prachtige groep GSM's. Welke als we stelling hebben, dan kennen we nu geen Ja, verhaal. en hier hebben we weer een probleem. Dus ik zie wel eens dat oplossen met weer. Dat klopt. Dat zien als een aantal lui van de hotelschool, van de Amphitryon, studentenvereniging, die dus op een gegeven moment de carnavalsvereniging de onderzoekers, die laten zien wat millenniumproblemen zien. En de weef, jongens. En laat het niks maken. Ja, hè. maar dat zien als geen voor de hotelschool. Volgens mij hebben we 2 groepen met millenniumproblemen, want deze hebben we ons ook. Maar dat waren dus geen voor de hotelschool. Dat is natuurlijk een actueel thema. Is een want actueel veel thema, ja. alle beelden, hè. En dan gaan we nu dus krijgen de taxi van 100 jaar geleden tot 100 jaar in de toekomst. Op het tijds erbij te zien hebben ze daar al een ganse leerschool van taxichauffeurs. En die hebben ze, waar we niet even binnen kunnen kijken in die taxi. Ja, dat is het toch. Dat zien de kinderen die nu al een opleiding zien om taxichauffeur te worden in de toekomst. Ja, die met name wie de dag als vandaag en maandag en dinsdag erg druk krijgen. Dat denk ik ook, ja. Ja, dat denk ik ook. En terecht, en sluit dus van de taxis en van de bussen en van de trein gebruik maken. Want er is deze dag niks om in een auto te stappen en zelfs niet om op de fiets te gaan zitten. En volgens mij krijgen wij nu wel weer een groep studenten krijgt. Ja, dit is, we krijgen nu een groepje van studentenverenigingen. En we hebben het heet de fietsenmafia. En de fietsenmafia, daar hebben we 2 vastelopingsverenigingen, alleen 2 studentenverenigingen over erop. Dat is de Tierenliers en dat is de vastelopingsvereniging van de studentenvereniging Coco. En die hebben een prins bij zich en dat is prins Ben. En ze hebben dus een prinses. Ja, nu kennen we aantekeningen zelfs. Hoe Giovanna, wat een lastige naam. Samen met hun zit de zeilvereniging Lagakari. En die hebben dit jaar voor het eerst ook een prins Ben en die hebben een prinses Anneke. Die hebben samen in een wagen en we zien daar
de shirts van Coco. En dat is dus ook de vastelavondvereniging De Tierenliers. Ze zijn nu al bezig om de steekpenningen voor het IOC om die te verzamelen. Want ze willen geren in 2006 de winterspelen naar Maastricht. De temperatuur is er nog. Maar volgens mij worden ze toch nog het alternatieve spelen, worden ze dan inbouwen. Ja, want volgens mij missen we toch die Hoekbergen wat nu zien voor de winterspelen. Ja. We hebben dan wel eens een Pietersberg, maar zo hoog is het niet. Ja, maar 3 keer de Doosberg, die telt ook met, hè. En dan word je het steekpenningen uitgegeven wat je zoekt. Ja, dat zal dus voor de nieuwe optocht goed. Daar wordt over gesproken en we volgend jaar dus Sint-Pieter en Borgharen ook bij de Rotterdam betrekken. Maar dan komen er trainingskampen voor degenen die dan echt nog net lopen. Ja, en hij worden de Maastrichterstraten uitgebeeld. De Raamstraat en de Ducaatruwe, de Viervieringenstraat. Volgens mij zit er ook een ganz bekend gezicht in de Viervieringenstraat. En is dit ene die alweer in Beek te betekenen heet. Ik dacht dat het allemaal een was voor de nieuwe burgemeester van Beek. De Brusselse straat heeft zich lang goed gelachen. Ja, die zakken niet meer zitten gelukkig. Nee. En wat daar dus als entourage komt, dat had niet veel van Brussels lof te maken, hè? Ik denk je daar niet, hè? En daar komt mevrouw Wielemus. En dat is dus in een tweede wagen van de studentenverenigingen. Dit is de studentenvereniging Soros en de studentenvereniging Trachos. En Trachos had nu dus de supervisie over mevrouw Wielemus. Zo hebben ze toch op de wagen metgekregen. Ze durven ze niet goed te laten zien, dan moeten ze binnen over haar ogen gegaan. Maar ze is er toch en ze hield het wakend oog op de studenten. En ik moet zeggen, Helma, het is verheugend dat de studentenverenigingen toch steeds meer met willen gaan doen om de Maastrichter vastelavond op een goeie manier. Ze hebben dus hun wagen, ze noemen dat de kar. Daar is dus speciaal met hun over gesproken geworden. Ze hebben er toch het leuks nu van proberen te maken om toch in de Maastrichtergeest met aan de vastelavond te doen. Als ik die zing ben ik blij op ik leef. Ik ben zo alleen. Tjekske had en schat last van de hitte. Waarom zat hij zich aan het buffet? Dat van Maria neben zitten. En weer zacht om geen drink die kent mee. Ze
We zien nu de Mosasaurussen aankomen. En op de achtergrond zagen we ook de kameel hangen. Dat is een gebruik sinds een aantal jaren. Hij een week tot bij het begin van de vastelavond dat de kameel opgehezen wordt. En de wordt dus vastelavonds dinsdag wordt hij officieel naar onder gelaten. Dat zagen we op de achtergrond, de kameel met zijn de ganse lange start van ballonnen. En dan nu de jarige, de jubilerende Mosasaurussen. Die hebben een jubilee-express metgebracht. Ja, want die vieren dit jaar een 4 keer 11-jarig jubileum. En op de wagen zit gestaan prins Roel van de Mosasaurussen. En dat was niet het enige jubileum wat ze dus op Sint-Pieter hadden. Want ze hebben dus ook nog de jeugd, vastelavondvereniging de Bergenmannekes. En die bestonden dit jaar 2 keer 11 jaar. En ook de mooswievels zijn in een apart chipbakje gestoken, speciaal voor auto. Ja, dan hebben we bereid ook nog een keer kaboot of plop. Het is dus toch erg bekend, Fred. En tot het al de tweede groep is wat gebouwd of plop. Jazeker, jazeker. En ik ben toch blij dat we nu weten wie het is, hè. En nogmaals, beste kijkers, mocht je het toen straks niet gehoord hebben. Het is een zeer bekend kinderprogramma dat 's middags op de televisie komt. En volgens Fred zijn kleindochter komt dat naar de Teletubbies. Na de Teletubbies komt dat, ja. Dan hebben we nu de Narren van Daalhof. En dat is de groep De Zwaantjes. Die hebben de communicatietoren daar op Daalhof hebben ze metgenomen. En daar kletteren de narren langs op. En de zaken is even van de hoogte uit te kunnen bekijken. En je mag enige raaien hoe de groep De Zwaantjes vandaan komt. Dus, kan mij niets meer raaien, die komen daar inderdaad van de avondtrend van de Zandmaas. En dan hebben we van nu een groep, dat is de groep van het magazijn van de Tempeliers. Je ziet daar de brouwersketel. De brouwersketel die bij het uitroepen van de nieuwe hoeklustigheid een aantal weken geleden, 4 weken geleden, metgegangen is. En die gemaakt is door de lui van het magazijn van de Tempeliers. Die gaan nu met.
Hij wordt het echte tempeleersbeer wordt gebrouwen en wordt gebrouwen onder toezicht van de nieuwe hoeklustigheid. En we weten nu dus sinds veel weken dat zijn hoeklustigheid Prins Mathieu de Eerste was. Ja, en deze groep die wordt gevolgd door een aantal Eskimo's die zich toch goed gekleed hebben voor in een dag als vandaag. Dat is de groep B Mema. Een groep die bevroren Eskimo's moeten even het mooslief aanschouwen. En het is een groep die is samengesteld uit een aantal ingezetenen van Berg, Meersen en Maastricht. Vandaar de groep B Mema. Nu die zaten Hermen Utsmie. Wat grijs uitkomen, dat is de zaterharmonie Tjus-Egg. En we hadden het Tjus over Bert en Ursula Garnier en dat is de zaterharmonie van Ursula en Bert. Dat is allemaal familie en goeie bekenden. En ze hebben als thema, ze hebben vorig jaar die pakjes gemaakt om daar ieder jaar het nuits om die pakjes om thuis te voegen. En dit jaar hebben ze die glitterstriepen erop gezet. En het is de bedoeling dat er ieder jaar het nuits bij komt. Ze hebben vroeger deden ze alleen maar playbacken, maar dit is nu het tweede jaar dat ze echt spelen. En de muzikanten hebben op tijd van 2 jaar muziek en noten geleerd. Nou, laat ik eens even verrassen. Als je goed kijkt, dan zie je rechts een beeld Bert op de trombon en daarneven Ursula op de trompet. Het is dus gisteravond nog goed gekomen. Ze hebben elkaar toch weer gevonden. Dus dat werd wel bestaan deze kaarten. We kregen heel in de wagen met een groep van Rijkswaard Waterstaat. We gaan terug naar de natuur. Het gaat over de Grensmaas, het Grensmaasproject. En alle biesten en gevuggelte wat dus in een avondrit met de Maas zich ophield en wat dus weer een paradies gaat krijgen. Ik denk dat dit een echte mosasaurus moet zien en het heeft nog niet zo lang tussen de melk erin gezeten en dat is wat ze nu pas geleden gevonden hebben. Ja, want het was ook een beetje stief.
En dat stijven dat komt nu dus stangstief. Ja, bij stangstief zien we pas zo'n exemplaren uit de Muppet Show. De wagen die we nu zien langskomen, dat is het Engelencercus. Dat is een wagen uit België, dat is een groep uit Wolder. En die hebben een wagen uit België gekocht. Het symboliseert hij achterop, ziet je het, in de cirk, boebisten, hun kunstjes alle fortuinen zien. Zie waar we dus ieder jaar waar we ze gaan schoens pakken, dit jaar hebben ze een wagen in België gekocht. Die hebben het vastelavond samen iets anders uitgelachen. 24 uur in de koffer. En hier zien we dus de tweede wagen van Radio Bestreeg. Ik kom nog even terug bij het koppel wat 24 uur samen vastelavond viert. Dit is weer de wagen van de studenten. Dat is de studentenvereniging Circumflex. En ze beelden het studentenleven in Maastricht.
zoals gezegd, delen ze hartjes uit aan de lui. Dat zal er te maken hebben met dat het Valentijnsdag is. Ja. Waar is ze daarbij gegaan? Dank u wel. Dit is een safari. En deze safari, dat is uitgebeeld door de groep Oeskedier en Kier van de All In. Ja, en de Old End, dat is een café in Kedier en Kier. En dan zien we daar al het garderegiment van de Kachelpiepers, het garderegiment van zijn hooglustigheid Prins Mathieu aankomen. Ze zijn gewend om de rood ook een paar keer te lopen, dus ze hebben goed het counteren geleerd. We zien aan het Veendel weer Frans Bak lopen. Er heeft een operatie gehad aan zijn knieën, maar het just op tijd is er weer disponibel geweest om gisteren en vandaag de Veendel van de Kachelpiepers weer te dragen. En daar komt zijn hooglustigheid, de prins van Goedestreek. In de hoed in de guppen, normaal heeft die vrije links langs de mond, hoedlustigheid. Deur vastgeladen, vier het volk. En als het goed is, zal de hooglustigheid direct ook het rechtstreeks tegen u vertellen. Op de gooiplaats hij doet niet bij. Maar je komt nog bij je voorbij morgen. Ik wens ik wetenschap. Als we nu in de uren doen, ben ik doen. Wij vinden van overtuigd dat Gerard daar een zalige vastelavond zat hebben. Wetenschap en een fijne vastelavond. Ja, dat waren de woorden van Prins Mathieu de Eerste. En nu wordt de optocht weer afgesloten door de politiewagen wat achteraan reed. Laat de boel maar gaan, al draait de wereld niet meer onder de mast hij langzaam leeft. Blijf er nu niet staan, geef mij een hand, kom met mij mee, ik breng die zenuwen door mijn streek. Laat de boel maar gaan, nog een gansje hebben veren dus verdeeld. En pakken zeer nu niet zozeer, vier vaste loven, want de lees maar één keer. Laat de boel maar gaan, al draait de wereld niet meer onder, lukt de mast hij langzaam leeft. Blijf er nu niet
luister met mich mit, ich bring dich singen door de streek. Not de boel mij goed, not een gans jaar hebben velen dus verdiend. En praktiseren nu niet zozeer, vier vaste loven van